niet alle Van den Bosses zijn. Allee, wat zou ons ma daar in godsnaam toch mee bedoeld hebben? Ja, kijk Rita, dat DNA-onderzoek heeft wel degelijk bewezen dat alle Van den Bosses echte Van den Bosses zijn, dus dat kan het niet geweest zijn. Ja, en daar ben ik blij om. Maar waarover had ze het dan eigenlijk? Het is te hopen dat we het zo snel mogelijk aan de bomma kunnen vragen. Hè. Ik moet toch straks naar het ziekenhuis gaan en misschien gaat de neuroloog iets meer weten. Ik hoop het. Dag schat. Rita, zou jij eventjes met de keuken kunnen beginnen nu? Ah, maar we doen de keuken toch als laatst? Ja, ik weet wel, maar ik zou graag hebben dat je nu begint met de kassen uit de kuisen. Ah, maar die kasten die zijn al... Rita. Ja. Oké. Dag, Veronique. Hé, schat. Ça va? Oh, schat. Da-da-da-da-da.